Ja, we zijn opgegroeid, hè, heel talentvol en daar komen we in de samenleving na. En dat valt natuurlijk niet mee. Toch? Nee. Nee, dat valt niet mee. Nee, dat valt niet. Maar als je dat boekje leest, dat is een prachtige term. De Civil Society gedachte. Daar gaan we het nu met u over hebben. De Civil Society. En wat past daar ook bij, een prachtig woord. Want een probleem schijnt te zijn verlegenheid. Verlegenheid. Mensen zijn verlegen. Dan deze mensen niet. Nee. Deze mensen. Wij. En waar we ze dan mee gaan helpen, dat is ook een mooi term, is het empowerment. Empowerment, dames en heren. Nou, wij zoeken, hè. Danoontje empowerment. Danoontje zaten we nog aan te denken, ja. Maar vroeger noemden ze dat heel anders. Zo, Helemaal niet Civil Society vat jij het maar fijn samen, Wikke. Vroeger gingen ze gewoon samen in zee. Kijk. Weer samen in zee. Een eind aan het tranen. Die grijsgrauwe tijd. Goddank weer passé. Een golf van geluk. Die neemt ons weer mee. Laat alles maar varen. Wij gaan weer samen in zee. Weer samen in zee. Ja, dat mag ingehaald worden. Ik zie dat. Het leed overboord. Terug op de brug.